BNP Paribas Fortis stelt voor. Vlaamse filmliefhebber moet naar Gent komen. Enfin, Vlaamse filmliefhebber moet niks, mensen doen wat ze willen. Maar wij zouden graag hebben dat hij naar Gent komt, naar het festival gedurende 12 dagen van 8 tot 19 oktober. Omdat we tijdens dat toch een 12-daagse is waar cinema in al zijn aspecten, in cinema in al zijn verschijningsvormen en ook cinema dingen die buiten de cinema treden, zoals een tentoonstelling over film, zoals concerten rond film, dat gedurende 12 dagen een feest is van film. En dat een festival een ideale manier is, denk ik, om het feestelijke rond cinema dat een beetje verloren gegaan is. Film is toch een beetje een wegwerpproduct geworden, onder andere door dvd, door films die video on demand, door allerlei manieren. Je kan je film op zoveel gemakkelijke manieren zien, en vaak moet je er ook zelfs niet voor betalen, dat het festival een manier is om film opnieuw te delen met een publiek. En een festivalpubliek, dat weten wij, is uit ervaring, niet alleen in Gent, maar ook op grote internationale festivals. Een festivalpubliek is vaak een warm publiek, is een publiek dat al met een grote interesse en met een grote, ja, vaak generositeit naar films komt kijken. Men wil films goed vinden, men wil van films genieten, men wil andere films zien dan men door het hele jaar door in het reguliere bioscoopcircuit zit. En dat is de ideale omstandigheid om dat te delen met gelijkgestemden, met mensen die diezelfde passie voor film delen. Dus ik denk dat het communitygevoel van een festival vind ik wel belangrijk. Ik heb dat ook zelfs als ik op een festival ben en in Cannes, en dan zijn er mensen die zeggen, wow, irritante Fransen en zo. Maar enfin, je voelt daar een soort liefde voor film, je voelt een passie voor film. En ik, op onze bescheiden manier proberen wij dat ook tijdens het festival van Gent te creëren. En dat doe je niet alleen met het vertonen van goede films, dat is natuurlijk onze, om een beetje rare uitdrukking die ik niet mag voor onze core business, maar dat doe je ook vooral met de activiteiten die je daar rond creëert. Dus zoals ik zei, er is tentoonstelling Martin Scorsese, er zijn concerten, maar ook belangrijk is dat wij ook een platform willen zijn voor, wij willen incontournable zijn voor ook het Vlaamse, Belgische filmbedrijf. Dus iedereen die in Vlaanderen, in België met film bezig is, productie, distributie, mensen, regisseurs, alle beroepsmensen, financierders, crowdfunding, wat je ook allemaal, dat die allemaal naar het festival komen. En dat die het festival ook zien. En dat is eigenlijk, we zouden heel graag hebben dat het festival een meeting point wordt. Dat is niet zo gemakkelijk te realiseren. Want het probleem is, en dat heb jij ook al gezien, als jij naar Cannes gaat, of ik ga naar Cannes, dan ben je in Cannes 12 dagen lang, maak je je vrij om actief aan dat festival deel te nemen. Maar als je in je eigen land is het veel moeilijker om je vrij te maken. Ik heb dat zelf ook zo, omdat ik zeg, ik woon in Brussel, ik moet dan naar het festival Leuven-Kort gaan, of ik moet dan naar dat festival gaan. Er zijn altijd redenen waarom je op het laatste moment dat niet kunt doen, omdat je andere verplichtingen hebt. Terwijl als je naar een buitenlands festival gaat, dan heb je vrijgemaakt en dan kun je volledig wijden aan dat festival. Maar desalniettemin hopen wij dat het Vlaamse filmbedrijf, de Vlaamse filmindustrie, dat die het festival gebruiken als een meeting point. Liefst dat ze naar een film komen, maar stel je voor dat ze een soort business meeting doen, dat ze dat doen in ons festivalcafé. Omdat je daar ook een omgeving hebt die film ademt, die toch liefde voor film ademt, en die toch ook, zonder te beweren dat er in het commerciële circuit geen goede films getoond worden, dat zou onjuist zijn om dat te zeggen, maar hier zit je in een klimaat dat toch meer geënt is op filmcultuur. En ook de arthouse cinema, een bedreigd genre, iedereen weet dat, kwetsbare film. En het festival is een soort viering van dat soort cinema.
Dus hopen wij, dat zouden we heel graag hebben, dat we zoveel mogelijk mensen daarbij betrekken. Naast natuurlijk de filmmakers zelf die films gemaakt hebben, want dat is evident dat die een film komen ondersteunen. Maar ook echt wel dat het een meeting point wordt, zo'n beetje incontournable als je iets met film wilt doen. Tussen 8 en 19 oktober komt dat festival naar Gent. Je zal daar mensen ontmoeten, er kunnen daar beroemde regisseurs rondlopen. We hebben nu dit jaar meer nog dan andere jaren een industry drink in de vooravond, waar alle gasten en alle professionelen met een accreditatie aan alle pers uiteraard welkom zijn. En dat moeten we creëren. En dat is niet eenvoudig, ook omdat we op verschillende locaties zitten. Dus iets waar we moeten aan werken. Alles over de Belgische cinema op cinevox.be.